Welkom bij Pelemaas TV. Vanochtend was de start van de 28e editie van de Fietsvierdaagse. Deze werd feestelijk geopend bij de Wetteling door de Rozenkoningin uit Lottem, die een muzikaal optreden verzorgde en de bel luidde. Onder de stralende zon gingen de deelnemers van start. Ook wethouder Jan Lonen was aanwezig en wenste de fietsers 4 dagen fietsplezier en mooi fietsweer toe. Iedereen was onder de indruk van de Rozenkoningin uit Lottem. Zij was enthousiast over het feit dat ze het Venrayse-evenement mocht openen. Het is een hele eer om dit te mogen doen en dan vooral om het startsein te mogen geven. En dat vooral met mijn hofdame en de Rosalotjes. Dus het is helemaal compleet. Ja, hartstikke leuk. Het was druk bij de inschrijfbalie en aan de start. Met 1100 voorinschrijvingen en de mooie weersvoorspellingen denkt de organisatie het aantal van 3050 deelnemers van vorig jaar in ieder geval weer te halen. De fietsvierdaagse staat natuurlijk vooral in het teken van 4 dagen fietsen. Maar daarnaast worden er ook speciale activiteiten georganiseerd. We werken samen dit jaar met de Jeugd Natuurwacht, die bestaan Venray, die bestaan 40 jaar. En we hebben daarvoor morgen, de woensdag, hebben we een tocht van 18 kilometer uitgezet. En de Jeugd Natuurwacht heeft daar natuurlijk tintje aan gegeven door vragen te koppelen aan die route, waarmee de jeugd prijzen kan winnen. Dus wij doen een oproep aan alle jeugd van Venray, kom lekker fietsen morgen en dan maak je kans op een prijsje. Op woensdag is er niet alleen Venrayse jeugd aanwezig. De fietsvierdaagse krijgt bezoek van meer jongeren uit Nederland. Woensdagavond om 5 uur komt de Ome Joop's Tour binnen. De Ome Joop's Tour is een tour voor minder bedeelde kinderen. 156 kinderen uit de regio Arnhem fietsen 10 dagen door Nederland. En de derde route de derde etappe eindigt hier in Venray om 5 uur. En dat is absoluut de moeite waard om te komen kijken, want het is niet alleen de fiets, maar ook een hele tourcaravaan die daarbij hoort. Op donderdag wordt ook voor de tweede keer een GPS-route georganiseerd. En dat terwijl het aantal deelnemers vorig jaar tegenviel. Dan kun je meteen stoppen met een dergelijke activiteit, maar we hebben gezegd we gaan het nog een jaar proberen. Dit jaar hebben we een hele nieuwe route uitgezet, dus niet een route gekopieerd, maar echt een nieuwe route uitgezet voor de mensen die 45 kilometer willen gaan fietsen met de GPS. Er zijn geen verkeersregelaars natuurlijk, er zijn geen routebeschrijvingen, men is volledig aangewezen op het GPS-apparaat. En er zijn mensen natuurlijk, dat horen we wel eens, die vinden het te massaal. Nou, dit is een gelegenheid om toch te lekker te fietsen, te genieten van de natuur, zonder de drukte. Wat is het gevoel van de Fietsvierdaagse Venray? Ja, het gevoel van de Fietsvierdaagse Venray is gewoon dat het één grote familie is. Een groep van vrijwilligers, ruim 140 mensen die daar actief in zijn, die hen ondersteunen. En waar krijgen wij een warm gevoel van, is wat je hele morgen hebt gezien, dat de mensen met veel plezier de fiets opstappen en gaan genieten van de routes die wij hebben uitgezet en van de activiteiten die we hebben georganiseerd. Daar doe je het eigenlijk het hele jaar voor. Het gevoel van de Fietsvierdaagse is ook een van de redenen voor deelnemers om mee te fietsen. Ik denk dat het gezond en gezellig is en mensen die nooit een keer een buurpraatje mee kunt maken en alles. Vind ik wel prima. Ja, maar dat doe je al meer dan 25 jaar mee. We komen helemaal uit Groningen en we zijn een keertje naar Limburg toe gaan. Nou, het is prachtig mooi weer, dus wat wil je nou meer? En dat is feitelijk, er wordt dus gezegd dat het ontzettend leuk is hier zo, mooi is. Nou, dat willen we dus deze dag ontdekken. De mooie omgeving en de leuke dingen die erom georganiseerd worden, het is mooi. En we doen al, ik geloof dat het dit jaar voor de 21ste keer is en we doen al voor de 20ste keer mee. En vorig jaar noodgedwongen konden we niet meedoen, maar dit jaar lukt het weer en dan we proberen er iets moois van te maken. Hoeveel kilometer gaat u fietsen? 60 kilometer. Ja. Goed voorbereid op pijn en kwaaltjes? Ja, door het slechte weer natuurlijk. Dit jaar is de voorbereiding iets minder geweest, maar ja, we hebben de laatste dagen toch nog behoorlijk gefietst, dus het zal wel lukken. Bedankt voor het kijken. Tot dinsdag bij een nieuwe uitzending van Pelemaas TV. Tot ziens.